In 2003 wie Brecht Kramer 13 hier. En ze waard jongen als een groot talent op het maat van het reedrieden. Doe destijds stier ze onder de absolute nationale top. En een grote carrière lei in het verzet. Maar in de jaren die het volgen wie de progressie net groot. Het liep er meer op stilstaan. En dus nam ze een besluit. Het maat oors. En ze kies voor een nieuw team. 1NP. Goedemorgen Brecht Kramer. Ja, we staan vlak voor een splinternieuw seizoen, hè? Ja, zeker. Ja, ik heb mijn eerste wedstrijd in de Hoorn en mijn nieuwe ploeg 1NP. En volgende week dan begint het echt. Het gaat heel goed. Mijn eerste wedstrijd 1500 riet ik harder dan dat ik vorig jaar heb gereden. Dus ja, ik sta er zeker goed voor. Hoe ging dat? Ja, ik heb een nieuwe ploeg en ja, ik ben helemaal mijn nieuwe start begonnen en een nieuwe omgeving. En ja, ik denk dat dat ik een grote invloed heb. Brecht is, en dat sprak mij ook enorm aan in haar. Zij was iemand die in april de telefoon pakte en zei van, goh, ik hoor dat jullie een nieuwe ploeg hebben. Mag ik me een keer uitnodigen voor een gesprek? En dan dacht ik, nou dat vind ik leuk, dat vind ik brutaal, dat vind ik bij de hand. En dan dacht ik, nou dat gaan we doen. We gaan gewoon met haar een gesprek aan. En dat gesprek klikte dusdanig dat we het idee hadden om gewoon met Brecht Kramer door te gaan. Michel Wienissen is teammanager van 1NP en is wie is mij de Frieske inbreng. Ik denk dat doorzettingsvermogen heeft ze al de zomer getoond. Dat heeft ze echt hetzelfde als Sven, denk ik. Zit op de fiets, rijdt ongeveer als een vent zo hard. Dus die motivatie is er. Gezelligheid is er nu. Ik denk dat dat gaat resulteren in resultaten. En ze stond een beetje stil de afgelopen paar jaar in het gewest. Dus ik denk dat dit een nieuwe start is en dat wil ze ook. Wat ben je dit seizoen met haar van plan? Nou, dit jaar hebben we eigenlijk een soort van leerjaar willen we ervan maken. Dus, wij vragen van haar om anders te schaatsen, anders te trainen, dus om dingen anders te doen. Nou, dat willen we dat ze onder de knie krijgt. En van daaruit kan ze gewoon heel ver doorbouwen. Ze heeft kwaliteiten en capaciteiten genoeg om echt nog een grote stap te zetten. Of dat nu al is of in de nabije toekomst, dat durf ik niet te zeggen. En op korte termijn gaat ze gewoon enkele afstanden rijden. Dat staat buiten kijf. Ik moet gewoon echt goed wezen om sowieso al te plaatsen voor de NK-afstand. En dan 2 weken daarna hoop ik dan de NK-afstand te rijden. En dan is er nog ja, de NK-sprint en NK-round in hetzelfde weekend. En ja, dat is natuurlijk ook een piekmoment. Brecht Kramer traint zo'n april nou bij de nieuwe ploeg. En het lijkt erop dat de eerste resultaten al zichtbaar worden. Ja, als je vergelijk trekt met wat ze de vorige jaren in oktober reed en wat ze nu rijdt, dan heeft ze nog nooit zo snel gestart van het seizoen, zeg maar. 1500 meter 2:05. Dat was vorig jaar geloof ik 2:12. Hast je voor jezelf het gevoel dat het dit hier alles of niks wordt? Ja, ik heb natuurlijk echt, nou, ik denk wel 3 hier dat ik inderdaad geen progressie heb geboekt. En ja, dat is vorig jaar wel al weer een goede richting op gang. Maar het is inderdaad nou zeker dit jaar moet het wel echt een stuk beter gaan. Want ja, oors dan ja, wordt het gewoon net beter en is er net echt een stijgende lijn. En dan was je toch een van de beste middenafstandsrijders? Ja, dat hoop ik.